speciale gasten. Griet? En Jelly? Mem en dochter. En voor waar wil je niet sieren? We willen graag eten sieren van mijn mem. Die is zo'n 80 jaar en die ziet zelf altijd van een heel weeshuis eten. Nou willen wij het graag voor haar doen. Nou, reden genoeg. Waarom zitten wij eens in de Bonifatiuskapel in Dokkum? Nou, in het kerken krijg je altijd een pepermuntjes en die maatjes hier in Dokkum. Nou, treed binnen. Goedemorgen. Het roept hier helemaal naar pepermunt. Daar rijdt ze. Hoi. Hoi. Wat fijn dat we hier komen, mooi. Hartstikke mooi. Wij zijn maar zien treinen op ziek. Hoe je pepermuntjes maatje. Nou, dat kunnen we wel even zien. Ja? Maar dan moet je hem al even omklaaien. Dat doen we even. Dat is de man die we gaan maken. Die man? Ja. Goeie, ik ben Rijtse. Goedemorgen, Rijtse. Marcel, Ja. wij willen graag weten hoe je pepermuntjes maakt. Ja. Dat is niet zo moeilijk. We beginnen even met de ingrediënten. Nou, Marcel. We gebruiken suiker, bindmiddel en water. En? Pepermuntolie. Oké. Roept dat lekker? Ja, dat ruikt heel lekker. Ja. Je kunt het vergelijken met koolzaadproductie. Dus je hebt plantjes en daar wordt de olie uit gewonnen. Dus je hebt pepermuntvelden. Oh, ik dacht dat En, het synthetisch weer, maar het is een echt natuurproduct. Het is echt natuurlijk. Oké. Rijtse, we gaan naar het proces kijken. Eventje. Wat is dit voor een apparaat? Het is een lintmenger. Een lint mengen? Een lintmenger. Die mengt de ingrediënten tot een homogene massa. Oh. En wat gebeurt er nou maar dan? Nou is het klaar om gedroogd te worden. Dit is het gedroogde granulaat. En deze bestampt Ja, Zo mooi. in de stempelmachine. Het plakt. En wat gebeurt hier nou precies, Marcel? het granulaat gaat in de machine en wordt verperst. Hij draait 100.000 snoepjes per uur. 100.000 pepermunt. Meester Chef, ze zijn nog warm. Lessen jonge pepermunt. Jazeker. Warm de pers van de pers, hè? Oh, lekker, ja. Pepermuntjes uit Dokkum. Ah, daar hebben we René. Ik hoop dat je hem er wat van opstutst. Maar Nee, de pepermuntjes. Nou, dat ik iets lekkers van mij dus Ja. straks. Maar we gaan nog één vraag. Een brandende vraag. Wil we alle gaan weten. Iedereen. Waarom je dit Wilhelmina pepermunt? nou, ter gelegenheid van het 50-jarige jubileum van het bedrijf Ja? had Gerbion Fortuin een pepermuntje ontwikkelen. En dat hadden ze toen aanbeen onder Keniënen. En sindsdien ben wij hofleverancier. Juist. En daar hing het wapen hier. Ja. Het is al een keer heel erg duidelijk hoe ze nou pepermunt maatje. Heel erg bedankt. Ja, je En maar zien wat voor lekkere dingen hier even mooi te kennen. Want net, Nou, we stil wij Succes. doen het hier op uit. Oké. Hoi. Hoi. Nou, dan ben je weer in Kolm. Ja, Hier wezen, hier zijn ze. in dit appartement. Ja, Oké, en mem is zo'n 80. mijn mem is zo'n 80 En jaar. Heid? En Heid die wordt in oktober zo'n 80. Oké. En mijn mem die is nog hartstikke warmer. Ja? En mijn Heid die is wat dauw af. Oh, Daarom nee, krijgt er alles niet met mij. die krijgt alles net in. Maakt het niks uit. We gaan ze gewoon verrassen. Ze weten van niks. Ze weten van niks, want ze verwacht je me elk moment, want ik zal mij genieten. Joehoe! Hallo. Eten, Hoi. hoe gooi? Wat zijn we nou beleven? Goeiedag. Goeiedag. Wij gaan een verrassing. Wat zijn we beleven? Wij gaan een verrassing van mem. Van mij? Ja. Omdat Bebe altijd voor u ziet ziet, wil je nou verpakken bij eten zien. Nou. En waar denkt mem mij waar dat we dat doen? Dat weet ik ook niet. Waar eten ze het altijd en praten? Dan zet je hem wel eens naar te zien op de televisie. Ach, heer, daar staat er al. Rijdt ze. Kom eens hoe rijden. Rijdt ze. Maar ze eten sieren, maar rijdt En ze. we hier hebben we
de keukenprinses van Kolm. Ja, en dit is de Rijtse nou, Remmeke. Is het net geweldig? Nou, het is net leeuwen. Goeiedag. Rijtse. Dat is van televisie. Ja. Ja. Nou, en wij gaan Joert, mij zien treien, gaan wij eten zien voor Jim te gaan. En dat gaan zij regelen. Vind je dat net geweldig? Ja, het is net leeuwen. Nou, dit Het is een... is net leeuwen. Nou, ik wil mijn mem graag verrassen, omdat hij altijd een hele protte eten ziet. Ze had voor hen beiden maakt ze een hele protte, bijvoorbeeld gehaktballen. Hè. Dan had ze maar 2 gehaktballen nodig, maar zij had wel 20 in de pannen. En als ik dan kom, nou, dan krijg ik altijd een paar gehaktballetjes mee. Of mijn broer komt en die krijgt boerenkool mee in huis. En pannenkoeken, die brengt ze naar de buren, die krijgt een paar. En nou, zo gaat dat altijd. Dan had ze weer macaroni maken of nasi en dan... oh, had ze het eten? Ja, nee, ik ga nog niet eten. Nou, was een bakje nasi? Ja, lekker. Nou ja, dan krijg ik weer een bakje nasi mee. En dan zegt ze, oh, ga ik nog wel macaroni? Nou, dan komt er met 2, 3 bakjes thuis. Ze zit eigenlijk nooit met de handen oorlijk, ze maakt eigenlijk altijd wat dwang. Het is een hele lieve vrouw. Ze wordt eigenlijk altijd voor iedereen wel goed doen. En ze zullen eigenlijk nooit een verkeerd woord over in je zeggen. We mochten altijd komen vroeger en we wien drek altijd. Altijd uit van huis en ja, prima. Als ik wat erna in heb verklein, dan breng ik het trek. Dat mij net, maar ik doe het door. En dat gaat zeker het liefst dat komt, dus ja, het is heel fijn mens. Ze had een zware hoor, dus mijn heid is heel doof. Die heeft nog bijna niks meer, dus ik heb een hele protte hem voorbij. En ze had de laatste tijd nou heel wat meemaken. Er is een paar jaar geleden is hun dochter overleden. De schoonzoon, dat weer dus de man van die dochter, die is begin dit jaar die overleden, heel plotseling. Dus ze heeft echt wel een hele protte beleefd de laatste tijd. Daar staan we hier in Ezonstad. Ja. Allerlei mooie, pittoreske huisjes en een geweldig keukentje vlakbij Kolm, hè? Ja, het is net zo vier. Net zo vier waar. Ja, Jelly. Ja, En dan vragen ze mij... wat gaat het maar met die pepermuntjes? Ja, precies. Nou, ik zal het je me uitlezen. Die pepermuntjes, ik heb er heel lang over nagedacht, hè. Wat kan je dan nog maar maatje? Maar iets heel erg lekkers. We maatje, Joert, een crème brûlée. Oké. Heeft je wat van je? Nee. Dat Ja, was? ik wil, ja. Kan je meestal in een restaurant bestellen, maar Joert laat ik zien hoe je dat nou zelfs maatje. Maar de pepermuntjes. Wat komt erin? Rijmen, molken, suiker en aaien. Ja, een dreig dessert. Maar dan doen we daar overheen nog een heel iets laagje suiker. Dat is dan ik met pepermunt. Hebben we Joert ook dat stof, wist je wel. Dat doen we nog zelfs. En dan branden we dat even nou. Een prachtig dessertje. Eigenlijk een hele luxe vla. Heerlijk. Ja, nou? Ja. En visk. Een vaske zeetonk. Prachtig mooi. Die gaan we bakken in de boter. Heel ouderwets. Afblussen met wat citroensap en met peterselie. En dan jet dat à la Munière. Daar doen we lekker een frisse sla bij. En die jerpels, die grote jerpels, zoals kielt, die gaan we uitboren met een speciaal boortje. En dan hebben we lekker peterselie jerpeltje erbij. Dus een heerlijke maaltijd voor iemand die het echt verzint. De crème brûlée. Daar moet even een lietse investering van komen en dat is dit apparaatje. Het Judrosaise krijgt het is een Slager in mijn klabben. gasbrander. Maar dat doen we straks. Dan moeten we eerst de aaien splitsen en dat gaat als volgt. Dan skorst hem zo even. Dan is deze kant leeg. Die ligt daarin in. Dus en dan zit die streng eraan, die hellen ze zo nou. Hup. En dan doe je die jaren, die doe je daarin. Doe je dat even? Ik zal het proberen. Nou, dan doen wij dit. Molken. En rijmen. Pak de suiker maar. Die gaat er ook in. Alles erin. Zo. Ja? Hupsakee. En dan rieren. Ja. Dan gaan wij die even sieren. En ik neem de pepermuntjes mee, want die gaan erin. Hoeveel? 8 keer.
1. 2. Hey, zie je zelf wel eens eten nog net? Ja, Wollers, net zo vaak, hè? Net zo vaak? Nee. Wat is Wolles? Nou, het gaat me in keer in de week van af, denk ik. Nee hoor. Ja, ja? En al die andere dagen dan? Nou, dan krijg ik of wat makkelijks uit de winkel, of de bakjes van die Beppe. Dus Beppe is die Een leverancier, hè? halfleverancier. Halfleverancier, ja, zeker. En wat ken ze het lekkerst kleermaatje? Nou, dat is toch wel macaroni en pannenkoeken. Tje, Ja. steen je het net op menu, maar... Nee, ik dus doe dat het best lekker. hen, dan kan die misschien er toch nog wel even wat bij brengen. Jawel. Een vind ik wel crème mooi werk. brûlée bijgeliks. Ja, Nou, dat ga ik nog nooit in. tje, die piepermuntjes die lossen op in die remmen en in die molken. Ja. En dan hebben we nog een paar van die piepermuntjes hoor. En daar ging ik eventjes een poeier van maken, want dat strooi ik er haast nog in. Zo, stikken wat. Zo. Nou, vouw die koeks bij elkaar. Dan krijg ik een pollepel. Komt ie? Zo, heel vislijn. Ik ga een orde koffiemolen op een kap tikt. Of misschien hij er zelfs ik nog niet. En daar doe ik mijn piepermunt in. Maar is niks meer jaren. Helemaal. Ziet dat er net futuristisch uit? Maar als ik dit nou zou zien, dan denk ik bij mezelf. Het goede cocaïne van dat kan ik wel eens wezen. Nee, ik gebruik het voor de crème brûlée, want straks doe ik het zo mooi. Voor de crème brûlée en dan pakken we die brander en dan branden we het helemaal af. En dan is het een prachtig knapperig piepermuntlaagje. En hoe is het met de molk of je snel wat? Is alle Nee. piepermuntjes vet? Ja, alles is... Ah, en kleer griet? Ja, ja. Neemt die lepel even mooi. Ja. Zo, nou giet het zo. Nou siert die molken. Nou doen we die jaren erbij en nou komt het even correct. Want als je het dan bij sieren laat, dan krijg je rieraaien er doorheen. En dat mag natuurlijk net. Doe het maar bij, Griet. En voorzichtig, hè? Beetje bij beetje. Doe maar. Doe maar. Rieden. Rieden. Ja, goed zo. Goed rieden, hè? Zuster, dat wat dikker wordt? Ja. Ja, goed zo. Het maar beslist net sieren, hè? Dan doen we even zo. Pak je vinger en die doet er doorheen. En bloed dat paardje hier op mijn steen. Zit dat bloed nou zo steen. Nou is het klaar. Zo, dan hebben we hier vuurvaste schaaltjes. Dat is belangrijk. En dan doe je die mooie crème, die doe je erin. Hier ga ik een bak. En daar ga ik water in. Zo. En dan zet hem zo in die bak met water. En ik giet die in de oven van 90 graden. En ik giet het 1 uur lang in het water. Maar uit waren maar dat eigenlijk in het wetter. Nou, zo, dat water dat glijdt heel door om dat potje heen. Dan is de temperatuur heel door overal gelijk. Daar is het eigenlijk voor het water. Oké. Dus het is een au bain-marie, zoals ze zeggen in de keuken. Nou, als je dit nou even een klein maatje, dan pak ik ondertussen nog eventjes die jerpels en de slaap, want dat moet haast niet gebeuren. Ja? Dat krijg je erop. Wil je? Ja. En dan moet wat gebeuren van Paak en Beppe. Ja. En Griet, Ja. wist toch eigenlijk zo'n beetje een keukenprinses, want die dochter net, maar hij stond dat dan, die game dan van mij maar gekregen? Diegene heb ik ook net van iets mee gekregen. Want het maakt bij mij ook zo makkelijk mogelijk. Nee, hoor. Ja, wat dat betreft. Dus het stopt al een beetje in de generatie. Want Ja. we hadden 3 generaties aan. Hè? Ja. Nou, zet hem op voor de volgende generatie successen. Hè? Oh, wel niet. Ja, ik ben benieuwd. Oh, dat vrouw je vindt lekker. Ja, dat is dit. Oven op 90 graden, dus even instellen.
En dat wordt het een oeren. Oké, vooral je. Jerpels en sla. Eerst eventjes de jerpels. Ik ga hier de skiel de jerpels. En als dat het nog even nou wat gedaan. Ja. Zie zo. Ja. Heel door de lijn. En dan draai je maar dat boorke rond. En trek zo die jerpeltjes uit. Kerst je dit even dan? Ja. Want dan was je wel de slaat even. In koud water was je. En dan, als het dan wasking is, dan was die nerven er nog even uithalen. Want die binnen te hut. Ja. En dan doe je het even in de slacentrifuge. Want dan hebben we een mooie, droege sla. En dat is lekker. Oké? Doei. Red je hem dat zo eventjes, vooral je? Ja. Want ik moet even wat oort van. Is het Ja? goed? Ja, hè? Oké. Zit u dat lekker? Ja, ik zit prima. Ik ben druk aan het recepten bestuderen. De visjes. Die vrouwen die mij nou even uitrijst, ik ga even lekker zitten. Dus ik doe nou de visjes even. Bakken in boerenboeter. Zo. Dat visje dat moet zwemmen, nou, dat moet zwemmen in de boeter. Oké. Dan een beetje zout en peper erop. Een chique vis, hè? Voor een hele chique bebbe. Die verstand van niet nat. Eventjes door de blom. Zaag. Even uitklappen. En dan zaag. Mooi in de boter. Het vis bakken op de graad, dat jouwt volle meer smaak. Want in die bonken, daar zit ik nog wat smaak. Dus altijd een vis, als het kan, op de graad bakken. En in romboet. En nou draai je hem even voorzichtig om. En dan kun je nou zien wanneer die vis klaar is. Hij maakt net te geëerd, maar wel mooi krek dus. Dan pak je de vinger even en dan druk je in het midden waar de graad zit. En kan je dan die graad rijtje en druk je hem put, dan is hij klaar. En als laatste, dat is ik, origineel à la Munière, dan blust het allemaal een beetje citroensap. Gewoon de varken erin en een beetje afblussen. Visjes kleer, jerpeltjes staan op, slaat is kleer. Ze kan maar komen en dan hebben we dadelijk zo'n tafel. Ze zit al en dan nou het visje erbij. Ga ik nog heel even in de oven houden. En dan doen we er eventjes, ja, je hebt de zuursteen, die heb ik natuurlijk bewaren. En dan doe ik er een lietskepje van die heerlijke zuuroer in. Zo. Jongen, dit is een tractatie, dat zal ik je vertellen. Dan komt er nog een plakje citroen. En dan heb ik het skieltje even aanhouden. Want dan kan je het citroentje mooi erop uitdrukken. En een beetje peterselie. Voor de smaak. En voor de finishing touch. Dus, on tafel. Nou, meisje, een lekker zeetonkje. Lekker. Van de aanslag van Lauwe Zee, hè? Ja, een hele Ja, dat is hier vlakbij. Dat is hier vlakbij. Maar nou denk je natuurlijk wel een keer, hoe maken we dat nou eten? Want er zit nog een graad in. Zo, dat gaat zo. Hoe de graad en dan drukt zo dat filetje eruit. Zo. Zo je hoor? Ja. En hij een heerlijk filetje. Ja. Nou, ik zou zeggen, pep jij het maar eens, muziek het maar eens.
Dat is wel lekker. Zal ik er even wat slaat voor jou bij doen? Doe dat maar. Dan moet je een eiken erbij. Zo, doen een eiken. Moet ik je even helpen? Ja. Zal ik dat even nasje? Zet er even op. Het laatste graadje. En dan wip je maar zo. Ja, ik ben er maar de wanden. Jo binnen de madwanden, heel goed. En wat is nou jouw specialiteit? Van eten? Ja, Nou, dat zal dan wel rozinebrei zijn. en hoe maak je dat dan? Ja, ik maak water en groot Ja, en rozine. natuurlijk. En dat laat ik voor het algemeen even sieren. Ja. Met een kopje wien. Maar een kopje wien. Je reden wien. Hoe blinder? Is dat het geheim? Dat weet ik net. Maar als ik denk, nou is dat wel klaar, Ja, doe ik het gas uit. ja, En dan doe ik er framboosjes in, zuurtjes. ja. En dat geeft mij een handig ergens klaar. Iedereen neemt dat even mee. Ja, ik vind het lessen hebben we van het meisje die vond wat ze graag had griet, hè? En toen ga je dat even maken voor die oren. Nou, en dan ben je ik- zo ik aan het hier takken goed- hier en dan hoort je nog van nog. Ik hier net, ik kan best panvol zijn, Nou, maar dat is allemaal op altijd. waar de viskop? En dan nou, de crème brûlée. Piepermunt uit de koffiemolen. Die tik je op de crème brûlée. Zo, een beetje. En dan één voor één afbranden. Draai ik in een laagje doorheen. Krijg je een mooi laagje karamel erbovenop. Nog een keer branden. Roek je de karamel al? Ja, lekker. En ik een beetje pepermunt. Oh, dat roest ik nog. Jazeker. Goed zo. Een geweldig dessert van het witte goud. Udokken. Beppe, lekker eten. Mag ik beginnen? Ja, natuurlijk is het eten. dat Eindelijk doen we even dan. beginnen. Doe we heel lekker, hè? Ja, hè? Heerlijk. En jou dit nog maatje? Wat ik net ken, weet ik net, maar dan mag ik wel een recept hebben. Dat zul je altijd op de side van Omroep Friesland. Want daar staat het al een keer op. Heel lekker. Maak nog één leuk lieds dingetje voor jou. En dat moet je maar even uitpakken, want het is nog een lieds presentje. Na een hele gezellige dag. Pak het maar even uit, want volgens mij gaat het op pepermunt. Ah, heerlijk. Ken je dat wel? Ja, dat is met pepermunt, hè? Die Ja. geflikt. Chocoladezuurtjes zijn. Ja, lekker. Ja. Nou, hartstikke kleer, hè? Ja, heerlijk en bedankt. Maar ik wil nog je bedanken. Deze twee vrouwen, geweldig. Fijn dat je mijn briefs kunnen hebben. Bedankt. Ezonstijd bedankt. Fortuin bedankt voor de piepermunt. En ore weken gaan we weer eten zien om meesken te verrassen. Hoi! Ja, bal is warm.